AFTA gaat zelf bepalen waar er onderzoek plaatsvindt, het onderzoek zelfstandig uitvoeren en uitsluitend op basis van geconstateerde feiten zal er een beslissing worden genomen waarin een afweging wordt gemaakt van wat zijn de regels, wat is het gedrag, wat is de lokale context van de economie van Aruba en wat moet de AFTA er dan van vinden? Is er dan wel of geen overtreding? Ja. Maar dat gaan we niet gelijk doen natuurlijk. Oké, dat betekent in de praktijk dat u ook een eigen kantoor zal hebben, een eigen gebouw zal hebben waar u diensten gaat verlenen? Ja, Ja? het is de Gaat u- bedoeling om ook zichtbaar te maken in de huisvesting waar we zitten, dat we losstaan van het ministerie van de minister. Hoewel de minister enorm dankbaar zijn dat hij überhaupt het mogelijk heeft gemaakt dat dit voor Aruba gebeurt. En voor wat betreft de inkomsten, u gaat een bedrijf voeren. Ja. Hoe als komt u het- aan de inkomsten? Nou, in ieder geval zullen de inkomsten niet te maken hebben met boetes die we uitdelen. De boetes gaan naar de staatskas, zeg maar. Die staan naar het ministerie van Financiën. De inkomsten die komen voort uit een begrotingskeuze die gemaakt wordt, afgezegend door het parlement, om de AFTA voldoende financiële middelen te geven om het werk goed te doen. Als wereldwijd grondstoffenprijzen duurder worden, bijvoorbeeld olieprijzen, dan stijgt de benzineprijs mee. Daar kan je als AFTA niks aan doen. Maar wat je wel kan doen, is voorkomen dat er onnodige prijsstijgingen komen. Dus als er on top of ontwikkelingen van de internationale markt lokale onnodige prijsstijgingen zijn, die het gevolg zijn van illegaal gedrag ten aanzien van de regels die er zijn, dan kan je daar wel aan doen. Wat Eh, we doen. U had het ook over het kartelvorming. Hoe is dat te controleren hier op het eiland? Heb je een idee hoe u dat gaat controleren? Ja, ik heb daar ongeveer 30 jaar ervaring mee in Nederland, om het zo maar te zeggen. Dat heeft te maken met onderzoek doen naar de feiten. En de AFTA heeft in de mededingingsverordening een aantal bevoegdheden gekregen om dat onderzoek goed mogelijk te maken. Zoals, je mag vragen stellen. Zoals, je kan soms onderzoek doen in een bedrijf zelf om in de administratie te kijken. Personen kan je horen. Allerlei bevoegdheden die net als in andere landen soms best wel ver gaan, maar die minimaal noodzakelijk zijn om achter de waarheid te komen. En soms heb je iemand, ik kan niet al zeggen, die gaat je zelfstandig uit eigen beweging vertellen wat er iets mis is.